politie had justerjoen een man van 37 zonder vast wemplak aangehouden op verdenking van belutsenheid bij de deur van Marijke Heiltjes. De vrouw had mid september deervoen in haar huis in Jesterwoude. De man is justerjoen oppakt en op dit stuit wordt op verskaten plakken in Jesterwoude en omkriet een huisziekting dien. Het Snitse bedrijf A.R. Carton werd oernaamd door het grote Amerikaanse bedrijf Graphic Packaging. Bij het Snitse bedrijf werk je op dit stuit goed 100 mensen, maar met de oername denkt de directie flink groeien te kennen. Sportclub Heerenveen maakt dit voetbalseizoen naar verwachting zo'n €1 miljoen winst. Dat had voorzitter Robert Veenstra juist zijn op een bijeenkomst met fans van de club. De winst is benamd door de verkoop van spelers. Door de financiële crisis rennen de sponsorhielden wobbelt waarom. Ljouwert kan maximaal 12 keer snijden in het jaar aan. Dat blijkt uit een onderzoek onder de winkeleur in Ljouwert. Meer snijden wil de winkeleur net openwijzen. Het onderzoek wie dien in opdracht van het CDA en de ChristenUnie. Ook het gemeentebestuur had een onderzoek dwaanlitten en die kwam uit op 22 keer snijden. Vannacht buien bij een temperatuur tussen de 0 en de 3 graden. Morgen meest bewolkt en buien bij 4 graden.